Ik ben Judith Osborne. De komende maanden ben ik uw parlementaire verslaggever. Ga ik taartjes eten met onze politici. En vandaag zijn we op bezoek bij Henk Krol. Dag meneer Krol, oh. Ik heb een taartje meegenomen. Oh, dat is slecht voor mij. Wat zit u nou te kijken? Ja, wij zetten over een paar seconden begint onze zendtijd politieke partijen. Oh, oké. Ik heb een taartje meegenomen voor u. En ja, u mag kiezen. Ik mag kiezen? Ja. Oh. Ja, een omgevallen. Ja, maar die is voor mij. De slagroom is altijd voor mij. Echt waar? Ja. Nou, ik ga me er niet aan bezondigen. Ik vind het heerlijk. En zullen we die dan aan mijn geweldige medewerker Simon geven? Oh, dan doe ik dat gewoon zo, met doos en al. Kijk. Oh. Simon, dat lijkt mij het allerbeste. Ja. Meneer Krol, ik word binnenkort 50. Dan behoort u te zeggen, dat zou je toch niet zeggen? Oh, sorry. Dat zou je niet zeggen. Dank u wel. Maar moet ik nou op u gaan stemmen? Nee, u moet niks. Nee? Maar het zou wel heel verstandig zijn. Zelfs voor uw eventuele kinderen en kleinkinderen. Het is toch voor iedereen interessant om te weten dat wij vinden dat 65 weer gewoon 65 moet zijn. Ja. Want hoe oud bent u? Hoe jong bent u? Ik ben het oudste Kamerlid. Ja. Dat zegt al heel veel. En hoe jong is dat? 66. Ja. Jongeren zijn over het algemeen goed vertegenwoordigd. Daar ben ik ook heel blij om. Dat moet ook. Zoals een Jesse Klaver helemaal hebben we nu. Hè? We hebben een Jesse Klaver. Hè, die het hartstikke goed doet. Heel goed, ja. Even met opgestrapte mouwen. Moet ik ja? dat ook doen? Ja, zou ik doen. Nee, ik ga niet naar. De gedachtegang. Echt waar, meneer Krol. Dat ik binnen een paar maanden gewoon tot uw doelgroep behoor. Erg, hè? Echt en toch zou ik er maar zo over na gaan denken. Depressief. Dit is uw kamer. Ja, ik denk van alle fractievoorzitters de meest bescheiden kamer. Dat denk je ook niet. En die moet u ook nog delen. Die moeten we ook nog delen. Ja. En je moet eens naar buiten kijken. Dat is bijna de DDR. Het is een oud hotel. Ja. En het is, was dit dan... Dit was een hotel. Dit was vroeger een hotel. En was dit dan de badkamer of de slaapkamer? Ik vrees dat dit alles was. Waarom mag ik op 50 plus gaan stemmen? Hier kan je dus heel duidelijk op zien. Als we in 2000 op 100 gaan zitten, dan zie je dat werknemers, die zijn vanaf die datum tot nu toe heel leuk omhoog gegaan. Ja. Maar pensioenontvangers, die zitten nu zelfs onder dat bedrag waar ze in 2000 op zaten. Terwijl ze wel allemaal pensioenpremie hebben betaald. Ja. Nou, dan wil je toch echt wel dat er een politieke groepering is die voor je opkomt. En laten we heel eerlijk zijn. De huidige grote partijen hebben daar niks aan gedaan. U heeft één zetel, hè, nu? Ja, erg. Dus als nu de telefoon gaat en er is een debat, dan moeten we... Rennen? Ja. En wij kennen u natuurlijk ook van de K-krant. Ja. Hè, daar bent u in feite bekend mee geworden. Absoluut. Klinkt een beetje als de Soundmix Show. Bekend geworden van de Soundmix Show. Nee, maar het leuke is wel dat ik dus mijn hele leven lang heb aangetoond dat ik opkom voor mensen die in de verdrukking hebben gezeten of zitten. Ja. En dat waren in het verleden absoluut die doelgroep homoseksuelen en lesbiennes. Ja. En me dunkt, daar hebben we toch wel iets voor kunnen veranderen. En nu merk ik dat het die groep ouderen is die in de verdrukking zit. En in feite geldt dan precies hetzelfde. Dan wordt deze jongen boos en gaat hij ervoor knokken. Wie hebben we nou zwaarder? De homo's of de bejaarden? Je moet opkomen voor mensen die in de verdrukking zitten. Los van het feit of ze man, vrouw, homo, hetero, jong of oud zijn. Maar voor ouderen was dat opkomen een beetje verdrongen naar de achtergrond. En geen van de andere partijen deed het. Dus laat ons dat alsjeblieft wel doen. Zit mijn das trouwens recht? Of je das er recht zit? Zit die recht? Ja, volgens mij. Tadaa, heb ik mijn kaart bij me, ja. Zijn dit de 50-plus rollators? Het zijn de postmandjes, maar je kan ze gebruiken. Kan ook als rollator. Volgens mij worden we weggehaald. We hadden toestemming van de voorlichting moeten hebben. Ja. Oh, wat een gezelligheid. Nou, hè? Ja. Meneer Krol heeft gewonnen, hè, vandaag. Nou, gewonnen. Hij heeft een debat toegezegd. Wat heeft u dan gewonnen vandaag? Een debat. Even uitleggen. Een debat kun je aanvragen. Ja. En naarmate een partij groter is, is het makkelijker om een debat aan te vragen. Want dan zullen meer andere partijen je ook steunen. Als ik een debat aanvraag, wordt het bijna nooit toegewezen. Want je hebt er een meerderheid voor nodig. Ja.
Renske Leijten zou namens de SP een debat aanvragen over het feit dat... Dat is door... nummer 2 op de lijst, hè, van de SP. Nummer 2 bij de SP. En die wilde graag een debat over het feit dat steeds meer mensen zorg mijden omdat ze in de financiële problemen zitten. Ja. Ik wou dat debat natuurlijk van harte steunen, dus ik stond klaar om Renske te steunen. In de aanval, zo. Maar ze was er niet. Daarom vroeg ik aan de voorzitter. Zij is er niet, maar ze zou het mede namens mij doen. Kunnen we het ook omdraaien? Ja. Mag ik het aanvragen mede namens haar? De voorzitter vond het goed. En? Het debat is toegewezen. Hey. Kijk. Boom. Nicole. We hebben gewonnen. Wat een gein. We hebben gewonnen.